Inwoners van Balk konden juist in de treimter informatie krijgen over het nieuwe asielziekencentrum. Dat is nodig, want de Balksters zullen met de vluchtelingen omgaan moeten, zei de locatiemanager. Bewoners blijven niet alleen op de AZC, ze zullen ook het dorp ingaan. Kinderen gaan hier naar school. Niet iedereen zal van meet af aan de Nederlandse gebruiker eigen zijn. Zo zijn er vaak wel eens wat zorgen rondom verkeerssituaties. Goed om te melden dat wij daar ook aandacht voor hebben, verkeerslessen gaan geven. Maar we hebben zeker het dorp nodig voor signalen en ook het dorp nodig om onze bewoners vooral kennis te laten maken met de Nederlandse samenleving. Er werden vragen hoe veiligheid, onderwijs en water correct in het asielziekencentrum komen te ween. En wat moeten die mensen hier doen? Die gaan hier met 500 in dat dorp hier rond, want ze hebben niks te doen. Dus ze gaan hier met 500 in dat dorpje rondlopen. Ja, rondhangen, moet je zeggen, want anders is er niet. Er is voor die mensen verder niks te doen. Dus ik zie het echt als een probleem. Ja. In de treimter konden mensen hadden ook ondermelden als vrijwilliger. Als 20 Balksters hadden dienen, al is nog net helemaal duidelijk wat ze in het AZC dwang kennen. Het is nou meer een lijstmaatje van wie wil wat. Heel mooi augustus komen de eerste asielzoekers hier waarschijnlijk. Dan willen ze eerst wennen. En dan zien van nou, waar hebben wij ondersteuning nodig, terug vrijwilligers. En dan nemen ze contact met ons op.